Kateu na iba. Jy het al 5 gestuur. Vra nee. Nee, ek moet jou vra man, ek moet. Hoeveel keer poep 'n mens per dag? Hoe ryk voete? 5 voete net. Ja, ek weet nie, ek poep oor die 20 keer 'n dag. Hoeveel kateu na iba sal gesteel? Hoeveel weke is in 'n dag? Hoeveel weke is in 'n dag? 7. Hoe bedoel je? What's up guys, for another YouTube video for the day. Mr. D, like, subscribe, comment, click, share below. So guys, today we're gonna prank people by asking them random questions that doesn't make sense to see their reaction. So jylle, laat ons gaan naar die next part. Kijk, ik ga een paar vragen vragen. Je vragen Nee, ik moet jou vragen, man. Ik moet jou vragen, man. Dan wie zeg je? Wat is je naam? Mijn naam is Kaiden. Oké, Kaiden. Ik ga nu allemaal vragen vragen. Ga je lekker antwoorden? Ja. Hoeveel kateu na iba sal gesteel? 6. Hoeveel keer poep 'n mens per dag? 1000 keer. Oké, die laatste vraag, die is een baie belangrijke vraag. Hoeveel weken is in een dag? In 'n dag. As niks week in 'n dag. Oh nee, ook dank je gauw krijgen mijn einde. Wat is je naam? Kaiden. Nou, ik Kaiden, guys. Follow voor Kaiden. Sam wie zeg je? Wat? Sam wie zeg je nou? Sam wie wat ek? Sam wie praat ik nou? Oh nee, praat Sam Chaidman. Oké, Jay, die make fast. And these baie, these life questions is very important. You must know this stuff in life, ne? Hoeveel kateu na iba al gesteel? Jy het al 5 gestuur. Oké, is die tweede ene baie belangrijk. Hoeveel keer kan 'n mens poep per dag? So 56. Hoeveel vlerke het 'n kokorot? 2. Laatste vraag, hoeveel weken is in een dag? Doe mij het rijden? Kayo. Oké, Kyle, I have the first important question. No? Hoeveel kateu na iba sal gesteel? Hoeveel keer poep 'n mens per dag? 6 or 7 times. Nice. Hoeveel kokorotten is in je huis? Niks bekoor. Oké, laat die kokorotten. Nou, de laatste belangrijke vraag. Hoeveel weken is in een dag? 7 vraag weer? Hoeveel weken is in een dag? 7. En wie zeg je? Ik ben Waldo. Mensen Waldo, guys. Van waar jij? Ik is van Bloemendaal. 28, nee. Ja. Dus hoeveel kateu na iba al gesteel? Je hoeft iedereen reageren. Hoeveel keer poep 'n mens per dag? Ja, ik weet niet, ik poep oor die 20 keer 'n dag. Hoeveel weken is in een dag? Oh ja, zo zie ik in de dag. Toen Sam, wie zeg je? Cameron? Hoeveel kateu na iba al gesteel? Ja, 12. 12 kateu, oké. Hoeveel keer poep 'n mens per dag? Ja. Je nou nie. Hoe ryk voete? Baie stink. Baie stink. Oké, laatste vraag. Hoeveel weken is in een dag? 7. Nee. 1, 2. Yellow t-shirt. Oké, wat is je naam? Rylen. Oké, Breilen. Hoeveel kateu na iba sal gesteel? Oké, hoeveel keer poep 'n mens per dag? Oké, laatste vraag. Hoeveel weken is in een dag? 7. Yes, Wie zeg je? some young boys. Oh, wait. Harold YB is mijn vriend. Oh, yeah. Hoeveel kateu na iba al gesteel? Maar Oké, ik is blij oké. om menu op die progress te is. Jano. Oh, Diamond, you know what it is. Oh, hoeveel weken is in een dag? Yo, ik heb het vergeten. Thank you guys for watching. That's our video for the day. Like, subscribe, click, share below. Like for more videos, guys. Thank you so much. Love and appreciate the support. More videos coming.